De bekendmaking van de nieuwe namen loopt een soort publiek naar Sint-Anne. De verkiezing staat in de belangstelling. Dat is ook te vernemen in de uiteindelijke opkomst, 44%. De inwoners van de oude gemeenten konden in de laatste stemronde kiezen uit nog 2 namen. Naar Westergo en Waardhoeken. De koer digitaal of schriftelijk stemd worden. En dan komen we bij de uitslag. Waardhoeken, 61%. Ik vind het een mooie namen. En ik ben ook heel blij met de uitslag. Ik bedoel, deze uitslag is duidelijk. 62 om 28%. Er is een hele duidelijke winnaar. Dus de namen van de nieuwe gemeente bedroegen. Ik trok een heel groot pad van de bewoners van die nieuwe gemeente. En dat vind ik toch wel heel bijzonder. Sjoukje Thijssen uit Wielsriep is de bedenker van de nieuwe namen. Ze hoefde net lang na te denken om op de winnende namen te komen. Het water, daar ben we trots op. Dat is werelderfgoed. En ja, dan die hoeken, dat teken ik eventjes en dan klopt het verhaal helemaal. En dan viel dat ik sterk. En nou ja, zo heb ik het in zonden eigenlijk. In januari nemen de verskate gemeenteraden een definitief besluit over de nieuwe namen.